Van wat geregeld met de eerste boord naar Schiermonnikoog gaat, sjocht het er zuiver wat nu weer uit. Overal zitten er boswachters. En die treffen in het Schuster bij het strand nog volle meer collega's. En die binnen bliert dat zij er binnen. We hebben eigenlijk gewoon een heleboel handen nodig om ons te helpen om het allemaal op te ruimen. In karren achter trekkers aan worden ze over 5 plakken op het eiland verdeeld. Om daarna met blauwe jiskepoeden op ziek te gaan naar het gwot uit de containers. Direct na het oerboord slaan van alle containers op de Frieske Waardeilanden is er hutwerken hier op Schiermonnikoog door vrijwilligers, natuurmonumenten, de gemeente en het leger om het strand weer te krijgen. Maar net alles is oprommen. Er is ook een soort gwot oer het eiland heen waait en in de eerste duntjes bedaren en op het groene strand. Dus zet natuurmonumenten nog eens de schouders eronder. Maar 120 boswachters, kantoorpersoneel en vrijwilligers willen ze van de morgen uiteindelijk met een hele grote opromactie. Zeker onder de duinkant er leidt nog een hele protte materiaal, lietse stukjes plastic. En ja, juist in dit seizoen, voor het breedseizoen, willen we dat gewoon oproemen. Als je erover nadenkt dat je in eigenlijk een van de mooiste en ongerepte natuurgebieden van Nederland, dat je hier zoveel rommel vindt, ja, daar moet je niet al te lang bij stil blijven staan, want dan word je toch wel een beetje droevig van of beroerd van, laat ik het zo zeggen. Ik voel dat in ieder geval wel hier in de hartstreek. Maar hoeveel smarrigers en kwart je van het strand herrien en uit de duinen slepen, er bloot nog genoeg lezen. Benamen het hele lietse plastic wordt is en bloot een groot probleem.